Eerder dit jaar namen provinciale steden het besluit dat het oorspronkelijke plan voor een zotenmar en een diktrogbraak bijvoorbeeld net uitvierd worden kan. Het zou te duur wezen en boven dat wil geen oerhiet verantwoordelijk wezen voor het onderhoud van de iepening in de zeediek. Maar als motto Dwa wat wol ken, presenteert het Stichting Holwert on Zee morgen een goedkeper zwierdwetterplan in het provinciehuis. Als je daar voor 2 miljoen investeert, dat het voor het gebied enorm aantrekkelijk is. En zeker ook voor de landbouw nog een toegevoegde waarde heeft. Dus ja, ik zou zeggen, wat let de Staten om te zeggen, luister eens, die 5 miljoen moet in ieder geval beschikbaar gesteld worden. En we gaan er verder mee aan de slag. Na halve jaar van planmaatje willen de Holwerters graag zo gauw mogelijk beginnen met de oorlist van die zwierdwettermar. Daarvoor is meewerking van de provincie wel nodig. Ja, dat zou heel mooi zijn. Kijk, in de tijd is 5 miljoen gereserveerd vanuit de regiodeal specifiek voor dit project. Natuurlijk onder de condities van leefbaarheid. Nou, die condities zijn nog steeds van toepassing. Maar het bijzondere is nu dat dat geld alleen op de bankrekening van de provincie staat. En dat de provincie zegt, nou, wij gaan er andere dingen mee doen. En dat vinden wij niet netjes. De Holwerters strepen nou maar aan de eerst- en de westkant van het dorp. De markt krijgt verschillende functies en is goed voor vogels, landbouw en toerisme.